het is ik en ik heb een nieuwe lamp. Ik heb zo'n ring LED lamp ding van bol.com en what the fuck, het is echt zalig. Kijk naar mijn ogen. Oké, het is heel lang geleden dat ik dat nog gedaan heb, maar ik ga nu een Q&A opnemen, speciaal voor jullie. Ik heb een heleboel vragen binnen gehad, maar eerst ga ik een announcement doen. Oké, heel veel mensen vragen voor nog een keer een Q&A op te nemen met mijn broer en mijn zus. Ik kan jullie vertellen dat dat er zeker en vast dat gaat er zeker aankomen. Ik ga er echt geen datum of maand op plakken, want ik kan me daar echt niet aan houden. Maar ik heb nog een betere announcement. Het is vandaag moederdag. Dus ja, kan ik het ook niet beter dan vandaag aankondigen dat Smeermama heeft toegestemd om eindelijk ook een Q&A te doen. Dus een video met Smeermama komt eraan, een Q&A waar jullie al jullie levensvragen kunnen vragen aan mijn geliefde mama. Dus ja, happy Mother's Day. Zeg allemaal gelukkige moederdag aan jullie mama. Geef ze allemaal 3 kussen van mij. Al jullie moeders zijn topvrouwen, anders bestonden jullie niet. En anders heb ik geen kijkers. Ik ga gewoon de vragen voorlezen en de vragen beantwoorden. Zo gaat dat een beetje. Jullie kennen dat wel. En we gaan er gewoon aan beginnen. Serieus, nu dat ik aan mijn video begin, gaan jullie een lawaai komen maken. Ella, ik ga je achternaam niet uitspreken omdat ik te West-Vlaams ben. Vraagt wat dat mijn grootste shopblunder is. Als je met shopblunder bedoelt van kleren, kan ik u gewoon de helft van mijn kledingkast tonen. Want ik ga dat gewoon verkopen omdat ik de helft gewoon niet draag. Kan die zijn kledingkast, kan gewoon zijn fucking kamer met allemaal kledingretten in van Ikea. Love die kledingretten, sta vol ermee. Mijn grootste shopblunder, dat was in de Zara in Kortrijk. Maar ik heb dat eigenlijk al in veel meer winkels gehad. Maar daar was het echt het ergste. Ik denk dat mijn record 40 minuten is. Ongeveer. Misschien ietsje minder, pakt 37. Bon, ik was kleren aan het zoeken. Ik dacht, eeuw, ja, ik ga een keer een smal mee pakken. In plaats van medium was zo'n kleedje dat spant. Dus ik dacht, oké, ja, een smal. Dat gaat meer aansluiten, dat gaat mooier zijn. Bon, meisjes, jullie gaan kunnen relateren als zwij! Ik ga dat kleedje gaan passen. Ik doe dat aan. Ja, dat was een beetje moeilijk voor dat aan te krijgen. Het kleedje was eigenlijk niet zo mooi. Dus ik wou het afdoen. En kreeg het niet uit. Dus ik zat daar letterlijk zo. En als ik een beetje verder wou trekken, begon het ineens te skeuren. Ik hoorde echt zo... Kent al zo het lawaai van een kleedje. Dat is... Ja, oké. Ik dacht echt van, fuck nee, dat kan je niet meen. En ik heb daar echt bijna 40 minuten gewoon staan wenen, onder andere. Staan twijfelen van, zou ik nu half in mijn naki naar buiten gaan naar hulp gaan vragen? Zou ik het gewoon afdoen en skeuren? Of weet je wel, zou ik hier gewoon staan wenen totdat ik gewoon stik in dat kleed en doodval? Dan ben ik er eigenlijk ook gewoon vanaf. Ja, uiteindelijk heb ik het toch afgekregen zonder dat het gescheurd is. Maar het heeft mij wel 40 minuten tijd gekost. Dus ik denk dat dat wel een grote blunder is. Zijn er nog mensen in uw familie met suikerziekte? Ja. Maar ik heb het niet geërfd. Ik heb diabetes type 1. Dat dus niet erfelijk is. Ik heb dat zomaar gekregen. Of dat je gewoon de windpauw krijgt. Weet wel? En iedereen kan dat ook krijgen. Type 1. Type 1 is niet erfelijk. Maar type 2 wel. En mijn pipi heeft type 2. En dat is ook type dat al jullie oma's, tantes en vaders hebben. Wat is het gênantste dat je ooit al hebt meegemaakt op je werk? Ik wil eens goed lachen. Ik kan u zeggen dat elke dag gewoon gênant is, omdat ik elke dag zoveel vragen van klanten moet afkeuren. Onder andere gewoon van, ja, er is hier een vlakje op. Zou ik alsjeblieft 70% korting mogen? Betty, omdat hij dat niet in uw wasmachine wil steken, wil dat niet zeggen dat ik ga smeten voor u voor te koop. Maar je weet wel, dan hang ik het gewoon terug. Het zal het wel iemand kopen. En als het niet goed is, stuur ik het gewoon terug op naar de leverancier. Weet wel, ik ga je geen korting geven, dat mag niet. Dus telkens als ik dat moet zeggen aan de klanten, is dat super gênant. Van, dan haten ze mij super hard, terwijl ik die regels gewoon niet verzin. Als er zo iets is waarmee dat ze komen. En de andere gênante dingen zijn gewoon, ja, rare situaties. Like, ik ben gewoon awkward tegen mensen. Hoeveel keer dat ik tegen klanten al heb gezegd dat ik mijn tieten te klein vind. Weet je wel, klanten die echt zo met dikke tieten zo'n kleed aan doen. Die zo aan het spreken zijn. En mijn borst zijn net te dik. En terwijl ik zeg van, hallo, weet je blij dat ik zo zijn met dikke borsten? Weet je wel, ik heb echt minuscule dingen. En ik kan dat kleed niet eens dragen. Omdat dat gewoon gaat lijken like of dat ik zo'n kangoeroe ben met een buidelzak. Terwijl bij u, daar zitten 2 mooie meloenen in. Wat is het ergste dat je ooit hebt gedaan in uw schooltijd? Ik was eigenlijk echt een zeut. Ik zou hier nu echt met een mega cool verhaal kunnen komen. Maar ja, nee, ik was eigenlijk echt wel een zeut. Dus ik denk het ergste dat ik ooit heb gedaan, waardoor dat ik mogelijk strafstudie zou kunnen krijgen. Tussen haakjes, ik heb nog nooit strafstudie gehad in heel mijn leven. En ik ga dat ook nooit hebben, van maar na een paar jaar afstuderen. Maar oké. In de speelkoer, zo het dat zo vakjes. Dat is eigenlijk zo kleine brievenbussen voor de leerkracht. En je moet daar zo briefjes in leggen. Dus dat dan wij op onze school. En ja, mijn beste vriendin en ik,
ik al zo gedaan met de les, maar wij zijn treuzelaars. We waren altijd nog de laatste in de school en er was daar niks van toezicht. En ja, ken je het? Alles viel met de gsm, alle domme dingen dat we doen. Dus ik zit daar van, hey, klim daar een keer op. Ja, dat stom kalf klimt daarop. Al die plankjes zijn gewoon doorgezakt, heel dat rekken zijn gestort. Ik heb dat allemaal op camera staan. Ja, die gsm is wel kapot, dus ik heb dat helaas niet meer. Echt jammer, van ik wil dat echt terugzien. En de dag daarna stond dat daar vol met leerkrachten. En ja, die waren al raar aan het kijken. En wij moesten ons zwaar in om voor niet te lachen. Ik weet dat ik echt dat het cringy is, maar ja, dat is letterlijk het ergste dat ik ooit heb gedaan in mijn schooltijd. Zijn uw broertje en uw zusje van een andere papa? Zo ja, zie je jouw eigen papa nog. First of all, mijn eigen papa is jammer genoeg gestorven. Ik heb daar een video over gemaakt. Bij hem heb ik nooit een echte broer en zus gehad. Wat ik jammer vond. Ik had dat eigenlijk wel altijd graag gehad. Dus mijn mama heeft dan mijn stiefpapa leren kennen. Ik heb dat in de vorige video verteld. Moet dat maar bekijken anders. En met hem heeft het dan mijn broer en zus. Eigenlijk ja, mijn halfbroer en halfzus. Maar eerlijk, wie zegt er nu mijn halfbroer en mijn halfzus? Voor mij is dat gewoon... Ja! Die twee dat je nu dus hoort. Oké, proficiat. Koop een taart en... Nee, slecht hem op. Oké, koop maar eentje, want een keer van eten. Die man is ook Congolees, dus ze zijn half Congolees. Dat heeft ook een rol gespeeld in mijn opvoeding. Ik ben niet volledig Vlaams opgevoed. Ik denk het meest Vlaamse is dat wij gewoon echt zieke frietfamilie zijn. Ik denk dat dat nog het enigste is. Oké, en dat ik gewoon fucking wit ben en verbrand in de zon. Maar oké, volgende vraag is van Mohammed. Dat is mijn... Waarom kijken we van godverdomme naar mannen er kom? Leg me dat uit. Waarom kijken jullie naar vrouwen? Ik bedoel, jullie mogen kijken. Oké, ja, veel vrouwen kunnen niet tegen. Maar bedoel, kijken mag zolang dat je niet gewoon stomme commentaar roept. Maar wij mogen ook kijken. Snap je? Je hebt ook man met een mooie, lekkere, vlezige kont. Ik vind dat mijn vriend ook echt een mooi poepje heeft. Voor mannen is dat leuk om aan een kont te komen. Maar bedoel, als vrouw is dat ook leuk. Kan je een keer in de kont van je vriend kunnen knijpen. Bedoel, we gaan eerder naar kont kijken dan naar tieten. Ga je ooit nog eens een meeting houden? Zo ja, waar? Waar kan ik nog niet zeggen? Ooit zal ik dat sowieso wel nog doen. Niet dat ik dat zelf plan. Die met de mediamarkt was ook niet zelf gepland. Ze hadden dat gevraagd. Ik zou het wel super vet vinden van nog een keer te doen. Wat dan misschien in een andere stad. Ik heb gezien op Instagram. Mijn meeste volgers zijn van Kortrijk. En op de tweede plaats staat Antwerpen. Like, what the fuck, jullie gaan mijn accent zo hard. Gent staat op de derde plaats. Terwijl ik daar veel meer mensen tegenkom die foto's komen vragen. Maar blijkbaar staat Antwerpen op de tweede plaats. Dus moest ik daar kunnen doen, zou het echt wel gaaf zijn. Maar naar YouTube meetings kan ik helaas niet gaan. Want dat is meestal op zaterdagen. En this girl needs to work op zaterdagen. Als je één ding mocht meenemen als je huis afbrandt, wat zou je dan meenemen? Mijn papa en mijn mimi. Als ze gestorven zijn, zijn ze gecremeerd. En veel mensen gaan dat misschien raar vinden. Bon, maar voor mij is dat heel belangrijk. Ik heb zo'n potje waar dat er een beetje van de as in zit. En dat betekent super veel voor mij. Dat ligt dicht bij mijn bed. En ik praat daar ook echt veel tegen. Ik kan me nu echt gewoon gestoord vinden. Maar ik ben gewoon fucking eerlijk met jullie. Dat is zo'n grote troost voor mij. Het is niet dat ik een antwoord krijg dat ik er tegen spreek. Maar ik voel wel liefde terugkeren. Dus voor mij is dat wel heel belangrijk. En dat zou ik zeker meenemen. Leven zonder gsm of leven zonder pitstop? Dat is echt een gemene vraag. Echt waar. Kijk, maar Pitstop voor mij is ook een familie. Die mensen zijn super, super, super lief. En moest de frituur niet mee bestaan, maar ik heb mijn gsm wel nog, kan ik wel nog altijd contact houden met die mensen. En kunnen ze mij altijd uitnodigen om een keer frietje te gaan eten. Dus dat zou ik voor dat kiezen. Toch nog altijd mijn gsm behouden. Als het uw laatste dag was, wat zou je doen? Ik zou letterlijk, omdat ik nog geen kinders heb, al mijn spaargeld dat ik nu aan het sparen ben voor mijn kinders, ja, dat zou verloren gaan, want ik heb nog geen kinders. Ofwel zou ik het allemaal aan mijn mama geven, en ofwel zou ik gewoon alles opdoen in één dag, gewoon met mijn mama. My mom is my everything. En het is moederdag. Maar niet gewoon daarom. Sowieso. Of een keer live gaan. Wie weet ga ik live terwijl ik sterf of zo. Zou nog gaaf zijn. Wat zijn je grootste angsten? En wel, meisje. Duiven. Echt waar, duiven en nog geen beetje. Ik haat die beesten. Ook al zit ik bij Pitstop frieten te eten. Ik zou nog altijd weglopen van het terras gewoon omdat er duiven zitten. Like, echt waar, ik haat die beesten zo hard. Ik ben daar zo getraumatiseerd van. Ik ben daar zo fucking bang van. De meeste mensen hangen om het uur doen op de straat als ze een gevaarlijke hond zien. Of een kever van 6 meter groot. Maar ik ga gewoon aan de overkant van de straat lopen als er een fucking duif op het trottoir zit. Ik ga zelfs bijna op straat lopen en overreden worden. Mijn tweede grootste angst, zoals iedereen spin, wat dan ook echt extreem. Ik zou gewoon een fucking deur inslaan als ik een zie. Ik ben gewoon niet betaald te spreken als ik een zie. Ik flip zo hard. En mijn derde angst is gewoon, misschien hebben nog mensen dat, maar ik heb dat heel veel als ik s'avonds in mijn bed lig. Gewoon de angst over het leven zelf, like in het algemeen. Sowieso al de angst voor iemand te verliezen, die is er sowieso. En dat kan gewoon iedereen zijn die maar iets voor u betekent. En ik heb ook gewoon die angst. Ik weet niet of dat echt een angst is, maar gewoon dat ik daar niet tegen kan, dat het leven zo verandert. Like als ik kijk waar ik 2 jaar geleden stond en waar ik nu sta, is dat zo eng
en hoe dat alles, letterlijk alles in mijn leven veranderd is. Mijn routine. Dat is gewoon zot hoe dat alles kan veranderen. Hou je gewoon klaar en droom niet te groot. Want soms kunnen je dromen uitkomen en zijn je er gewoon niet klaar voor. Als ik te gelukkig ben, ben ik ook gewoon bang. Want ik weet, geluk komt nooit alleen. Like, als ik veel geluk heb in één tijd. Ik ook echt, ik kan daar niet over liegen. Elke dag in mijn bed te wenen. Ook al ben ik doodgelukkig. Ik ben gewoon kapot te wenen. Mijn hart breekt gewoon echt. Omdat ik weet van, kijk, nu binnenkort kan er iets komen dat zo erg is. Waardoor ik gewoon echt ga breken. Dat gaat mij kapot maken. Ik ga er heel niet klaar voor zijn. En dat is echt lastig om met die angsten te leven. Daarvoor ook de psycholoog. Dat kan mij er ook echt wel voor helpen. Dat is gewoon iets dat heel veel tijd gaat vragen. En ik denk ook echt niet dat ik daar ooit ga van afvragen. Dat heeft mij al heel overgenomen. En dat is echt al een paar jaar dat dat speelt. Gewoon mee proberen leven. Maar dat is zoveel makkelijker gezegd dan gedaan. En dat kan u helemaal kapot maken. Ik zweer het. Maar bon, we gaan er hier geen zusterbo video van maken. En we gaan over naar de vrolijke Q&A. Wat is uw grootste leugen? Lol, jullie hebben dat misschien zelf al gezien. Gewoon ik die zeg van... Hey yo, ik ga terug beginnen fitnessen. Ik die hele story plaats met ik op mijn fitnesstoestel en mijn sportoutje. Lekker leuk. Maar de dag daarna lig ik gewoon de Sims te spelen. I mean, dat ik het ga volgen met fitnessen. Dat is denk ik mijn grootste leugen. Maar er gaat binnenkort verandering in komen. We gaan een leuk projectje doen. Ik kan nog niet te veel vertellen. Maar we gaan allemaal samen in beweging komen. Dat kan ik je nu al zeggen. Normaal gezien, als het doorgaat. En om af te sluiten, wat is de leukste reis dat je hebt gemaakt? Al mijn reizen met diabetes. Dat zweer ik, dat zijn reizen dat ik in mijn hart draag. Dat zijn momenten dat je gewoon niet kunt vergeten. Die zitten gewoon vast in je hart. Ook al zijn al die mensen super hard veranderd. Ik blijf ze nog altijd zien. Of dat ik ze toen zag. Voor mij is dat nog altijd mijn familie. En dat zijn echt dingen. Als ik daar terug aan denk, kan ik gewoon ween. Verder heb ik met mijn vriend ook al leuke dingen gedaan. We zijn samen een keer naar Parijs geweest. We zijn met heel te zijn naar Kopenhagen geweest. En dat was ook echt fantastisch. Dat was zo leuk. En ik voel mij zo op mijn gemak. De speciaalste reis vond ik dan ook toch wel met Calzedonia naar Verona. Ik heb daar ook een vlog over gemaakt. Dat was gewoon een mega mooie kans. Ik had dat altijd gewoon gehoopt voor zoiets te mogen doen in feite. Dat was echt iets dat ik wou bereiken met mijn YouTube en mijn Instagram. En dat is gewoon gelukt. Dat is gewoon nog een mijlpaal dat ik bereikt heb. En ik vond dat mega tof. Dus ik ben er wel heel blij mee. Ik heb leuke mensen leren kennen. En dat was zo leerzaam voor mij. Echt waar. Een leuke ervaring voor nooit te vergeten. En hierbij ga ik het ook laten. Allee, de Q&A, niet de reisjes. Ik ga er sowieso nog veel aan, hopelijk. De Q&A met mama gaat dus komen. Like of dat ik gezegd heb, smeer mama on my YouTube channel. Oh my god, I'm going to get so many views. Ik ben al aan het denken over de clickbait titel dat ik ga maken en de thumbnail en zo. Oeh. Ik heb trouwens hele leuke foto's met mama gedropt voor moederdag. Moet je maar bekijken op mijn Instagram. Instagram.com/bobassen. Bedankt voor het kijken en tot ik er weer zie met of zonder een ingestort rek voor briefjes voor leerkrachten. Doei!